Michel en Butler, heb ik het goed ha? Klopt helemaal. Van de groep Soul Connected, hè? Soul Connected. Is het een groep? Is het een duo? Is het een project? Hoe maak ik het zien? Het is een project. Oké. Ja. We hebben net intentie om op te treden. Het is puur in de studio. Hoe ben je er bij komen? Je kent elkaar natuurlijk, maar dan komt het op een idee dus. Ja, we kwamen gewoon nooit zoveel hier weer eens een keertje in. En dan zeiden we van, nou, we moeten maar eens een keer weer wat doen in de muziek. Ja. Nou, dan ben we daar weer een beetje in trokken. Want in het verleden hij Mijlko spelen of wie hem gewoon van? Nee, we zijn begonnen te keren. Nou ja, dan zijn we hier 15 denk ik. Nou, wild en jong. Oh, die tijd. Ja, die, dat lange hier. En... Ik ken het, ja. Ja, maar ja, dat lange hier is er wat ouder. Dus wat... Ja, daar weet ik eigenlijk alles van. Daar wat in de zaken, zeg maar. Maar goed, je bent de studio dus echt indoken. Op wat voor manier? Ik bedoel, hij in mijn eigen studio? Of, Ik heb een eigen studiootje, zeg maar. En nou ja, Bartel en ik ben al heel lang bevriend, zeg maar. We zeiden, we moeten wel wat doen. Ja. Dus vandaar hebben we de gitaar weer oppakt, het staf. Nou, we hebben begonnen te schreeuwen. En nou, dat is in principe, ben we aardig zelf wel tevreden. Dat screwen met je, maar hoe gaat dat? Is dat gewoon pingelen je op de bank? Of screw je met echt dingen uit? Of akkoorden, schema's? Ja, dat hing er helemaal van hoe dat is. Ja, meestal dan komt Michel maar een ideetje en dan begin ik wat tekst op papier te schroeven. Ja. En dan zien we wat er komt. Ja, maar hoe is de rolverdeling onderling? Waar speelt het wat? Waar doet wat? Nou, ik ben de baas. Dat dan ben ik de grootste en de breedste. Precies. Nee, maar meestal zei ik schroef de muziek en Bart schroef de tekst, die is beter in Engels. Dat is nou, dan moet je gewoon, je moet de juiste man op de juiste plak hebben. Dus zo simpel is het. Ja. We gaan aan even een deel van je clip draaien. Hij mezelf helemaal makken volgens mij, of niet? Ja. Op een smartphone zelfs volgens mij, of niet? Nou ja, die smartphone is waarschijnlijk slimmer dan hij, maar... Als dat een humor onderling, ja, vind ik wel mooi. Zag je dit hier achter de schermen? Nee, bedoel, echt al jezelf doen dus. Ja, we hebben gewoon in Duitsland te vallen bij een maat van u in Duitsland. Nou, ik zei, ik ging gewoon wat materiaal schoten en ik hier een dingetje, zo'n appje. Ja. Nou, ik denk wat dat prutsen gewoon en hoppa, daar weer de clip. Ja, nee, ik weet het, want ik vreeg die kist het originele sturen. Dus nee, sorry, dat had ik al voortgegooid. Dat stiert op mijn smartphone. Ja, maar dan horen ze niet dat ding vol. Oké, dat is een clip, maar qua audio, hoeveel noemers hij maken? Want je mag nog van in een clip maken, maar hoeveel noemers hij met je beiden nog maken? Nou, er is nog een clip. Okay. Ja, die heb ik al online zetten. Ja. Maar hoeveel nummers hebben we? Nou, ik 4. We zijn al hier bezig. Hè? We komen nou pas even uit de doeken van we komen nou pas maar spelen naar buiten, zeg maar. Maar daar komt nog volle meer aan. Ja, absoluut. Ja. Hartstikke leuk, maar goed. Het staat online. Hoe kunnen mensen hem vinden? Want we beginnen in een stuk Sjen en Jern. Maar als mensen denken, dat wil ik even zien op YouTube. Ja, Soul Connected YouTube, dan komt ze wel. En Bandcamp, nou, dat is soulconnected.bandcamp.com. Nou, ja, Instagram, Facebook en noem maar op. Het is pure liefhebberij, hè? Dus net live optredens, geen grote carrières. Nee, dat hebben we al achter zo. Te mooi zou zijn. Ja. Je maakt zelf even een oorkondigje. Welk nummer ik even zien? Nou, Soul Connected, When Stars Fall. Live in Noorderwien.